kost niet naar de dingen gaan. Dus qua jongens daar wat te meer maken, verdorie. Dit doen we alleen nog maar bij de maaitijd. Het kleermaatje van het land, want er zit al wat tuig in en dat probeerden wij wat los te krijgen dat het uitdroegt. Ik moest maar even een koetsierbewijs halen. Nou, en wie trof ik daar? Maarten. En Maarten is timmerman en wij hebben een timmerman nodig. Nou, ik ben Maarten en ik trof Sjoerd op menles. En ja, we gingen een klik en we praten zo van nou, wat doe je en wat doe je. Ik zei, nou, ik meidje, van hout was toen betekent kinst. En hij is na 2 jaar niet getroffen en hij heeft dus heel huis verbouwd. Hoe is de verstandhouding tussen je beiden? Heel vriendschappelijk. Ja, we passen maar, dat is broek en jas. En hoe kan dat? Ja, dat hij soms mijn misken. Hè? Net altijd, maar enkele gevallen is dat zo. Ja. Het zweet op het rij mag geven. Hoe net naar de sportscholen, Maarten. Wij hoe net naar de sportscholen. In alle dingen die wij te jaren delen, dat is, wij filmen elkaar goed aan. En ik met die hien, dus Maarten is krek een beetje rustiger dan mij. En dan ken ik wel wat mee. En nou, ik denk dat Maarten misschien iets van mijn vuur, dat vult me elkaar aan als hij is. Ja, vind ik wel. Ja. Als je beiden doen, dan ga je wat oorpraten nog bij. En, we noemen dat qua jongensdagen. Hey, in het bedrijfsleven hier ze altijd een hele oudere man, die kregen dan oude lullendagen. En dat vond ik zo'n rare naam eigenlijk. Want ik er zelf aan het ben, dan ga ik ze qua jongensdagen. En nou, ik vind dat ik beter pas bij dit wat we doen. Wat ben je wat qua jongens? Jongen, ja. En het is, ik zei van, als dat alleen nog dwaan, dat is zacht te dwaan. Maar hij heeft altijd een vlechtje mooi maar. En als we het uitbraden, hè, dan is het uitbraden. Dan zeg je, het past me niet vanzelf. Het passen we net nou. Ik bel hier net oud. Dat is een brug te ver. Ja, dat oude, dat nou, van vroeger, dat spreekt me het meest om. Bij ons op een boerderij en echt twee Friesen. Nou ja, die ben heel gauwachtig voortrekken toen ik een jonkje weer, want toen kwam de trekker. Maar ik denk altijd nog om in heid dat er heel men weer, maar zijn bier er maar weentje. En dat brengt het me eigenlijk een beetje terug. En ik vind het prachtig mooi. Qua efficiëntie slaagt het nergens op, maar het is zo verschrikkelijk mooi. En denk je dat dus ik aan.